verschijnen, want datgene wat mijn Guruji gezegd heeft, dat staat als paal boven water. Oma कोई twijfel ना है, उसमें कोई संशय है नहीं, दृढ़ भक्ति गुरु में। और एक दिन वो दिन आता भी है और माता देखकर और भगवान को तुरंत पहचान लेते हैं. Ze ziet भगवान en ze weet meteen van, hij is het. Geen discussie mogelijk. U moet nagaan, in hetzelfde oerwoud verblijven er honderden, duizenden rishis. Ook knappe jonge mannen. Maar toen zij Ram en Lakshman zag, wist ze meteen van nee, zij zijn het. Dat is Ram en die andere is zijn broertje. Geen twijfel over mogelijk. En ze zegt, Prabhu, ik ben zo laag van kom af, dat ik niet eens uw stuti weet. En wij doen allemaal stuti van Bhagwan. Welke stuti bedoelt zij? Shri Ramchandra Kripalu Bhajman Haran Bhav Bhay Darunam Navakanjalochana Kanja Mukha Kanja Pad Kanjarunam Gandharva Aganita Amita Kavina Nila Nirad Sundaram Patapita Mana जानी गौरी अनुकूल सियहि हर्ष न जाहि कही मंजुल मंगल मूल बाम अंग फड़कन लगे श्यावर राम जय जय राम जय राम मंगल भवन मंगलहारी प्रभु बिहारी प्रभु. Deze lofuitingen, deze stuti, kon Ma Shubri niet uiten bij Bhagwan Ram. Bhagwan zegt, ma, dat geeft niet. Ik ben voor wat anders gekomen. En Mataji, die wast haar voeten, brengt beide broers naar haar kuti, laat hun zitten en offert meer zoete vruchten. En Bhagwan, die eet en zegt, ma, heeft u meer? Dat wordt weer aan hem aangeboden. Hij eet het op. Ma, heeft u meer? Stelt u eens zich voor, uw zoon heeft u tijden niet gezien. बहुत समय तक आप अपने बेटा हो या बेटी नहीं देखे. En na een hele tijd komt uw zoon thuis bij u en u heeft gekookt. En u schept voor hem en uw zoon eet dat eten op en zegt, ma, het is lekker, heeft u meer? En u geeft weer, u serveert meer voedsel. En als hij klaar is, zegt hij van, ma, ik heb nog meer honger, heeft u nog meer? Dit is toch de hoogste vorm van liefde tussen moeder en zoon? यहाँ पर भगवान राम दिखाते हैं अपनी माँ से कितना प्रेम करते हैं.
यह है हमारे भगवान, जो इंसान से इंसान की तरह प्रेम करे. कि माँ को लगे कि u bent de moeder en u vraagt om meer voedsel. Uw zoon vraagt om meer, om meer, om meer. Maar daar heeft u toch ook voor gekookt van, wauw, daar bent u echt voldaan. Krishna Bhagwan, dezezelfde Bhagwan Ram, die incarneert later in de gedaante van Bhagwan Krishna. En u kent het verhaal dat op de dag van de Chatti van Bhagwan Krishna, door Kans, de tegenstander van Bhagwan Krishna en de zijnen heette toen Kans, die stuurt een van zijn volgelingen om Krishna Bhagwan te doden. Putana, kijk de kracht van de Hindi taal, Put betekent beta, Anna is niet. जो अपने बेटवा को मार दे उसे कहते हैं पूतना. Deze dame die komt, zet vergif om haar borsten en die neemt Krishna Bhagwan in haar schoot en Bhagwan denkt van u bent moeder dus ik zal uw melk drinken. Dat doet hij ook. Bhagwan Krishna overkomt niks uiteraard, maar Putana gaat dood. En Putana krijgt de bevrijding. विचित्र बात, राक्षसी भगवान को मारने आई है पर भगवान ने उसे मुक्ति दे दिया. Narad Muni, die komt eens een keer bij Bhagwan Krishna, die zegt, Prabhu, ik snap uw lila niet. Het spel wat u uitvoert, dat snap ik niet. Een demonische vrouw, een Rakshasi, die u trachtte te doden, die heeft u moksha gegeven. En moksha is het allerhoogste wat wij kunnen bereiken, wordt er gezegd. Als u Putana moksha geeft, bevrijding geeft, wat zult u aan uw eigen moeder geven? Ma Yashoda ko kya doge? Goeie vraag, hè? Je Hindu dharm, मेरे भाई बहन, waar vragen stellen absoluut mag, als de intentie maar goed is. आपका जन्मजात अधिकार है सब सवाल करने को, सही समय पे सही प्रकार से सही व्यक्ति से. Vragen, daar bent u absoluut vrij in. Want Bhagwan wordt blij als wij qua educatie op een hoge tree komen. Aan Bhagwan Krishna dus de vraag gesteld van, Putana krijgt bevrijding, wat zult u aan uw eigen moeder geven? जानते भगवान क्या बोला? नारद, देखा नहीं माँ डंडा उठाती है तो मैं रोने लगता हूं, क्या चाहिए और माँ को? यह है हिंदू धर्म की भक्ति. माँ यशोदा जब डंडा उठाती है तो मैं रोने लगता हूं, wat moet ik meer geven aan mijn moeder? तो पूतना से कुछ ज्यादा दिया ना, क्योंकि प्रेम से बड़ा दुनिया में कुछ नहीं है. प्रेम का भूखा हम आप हैं, जानवर है, यहाँ तक पेड़ पालू है भी, तो भगवान तो है ही है. भगवान चाहते हैं कि हमारे आपके अंदर प्रेम जगे. इसलिए भगवान माँ शबरी से बार बार मांगकर खाते हैं. लगता है कि राम जी बहुत भूखे हैं. En moet u nagaan, hiervoor heeft Bhagwan Ram diverse ashrams van hele grote rishis aangedaan. Maar de praktijk die hij hier houdt, heeft hij elders niet gehouden. क्योंकि माँ के साथ जो करना वो तो माँ बेटा का रिश्ता है ना. Daarom is dit zo'n majestueus stuk uit de Manas. Voor Bhagwan Ram bij Ma Sabri komt, heeft Bhagwan Ram in deze katha, in dit deze toneelopvoering, een ander toneel bedacht van Sita. Wij gaan nu een speciale natak uitvoeren. En daarbij heb ik jouw hulp nodig. Sita die zegt, Prabhu, ik ben gekomen om u te dienen. Zegt u het maar. Ik wil dat jij tijdelijk, tijdens deze speciale uitvoering, niet in deze gedaante, maar in jouw schaduwgedaante bij me blijft. Want jij zult nu een andere vorm van een rol spelen. Sita gehoorzaamt dat. En u kent het verhaal. Sita wordt na verloop van tijd door Ravan ontvoerd. Want Ravan trapt erin, die denkt van ik ontvoer echte Sita. Er was een gidde in het oerwoud die Jatayu heette. En die was bevriend met Raja Dashrath, met de vader van Bhagwan Ram en Lakshman. En toen Bhagwan Ram hem zag,
zegt u van, ik ben in het oerwoud, mijn vader is in Ayodhya overleden, dus voor mij bent u de plaatsvervangende vader. Dus hij heeft aan Jatayu de liefde gegeven die zijn vader niet heeft kunnen krijgen. Wij gaan een stukje uit de Ramcharitmanas Aranyakanda vanaf Doha 30 reciteren, waarbij Bhagwan, nadat Sita ontvoerd is, op zoek gaat naar Sita en hij treft deze asgier in een plas bloed aan. Shri Ram Jai Ram Jai Jai Ram Shri Ram Shri Ram Jai Ram Jai Jai Ram Shri Ram Jai Ram Tab kah ki tab chan dhari ji Ram Het is zo mooi dat we een stukje met z'n allen paard kunnen doen. Dat helpt mij om in een bepaalde sfeer te komen en ik denk dat het echt verrijkend is. Dus ik vind het geweldig en ik voel me vereerd dat er mensen zitten die met mij ook uit de Manas kunnen lezen. Geweldig. Toen Ravan Sita aan het ontvoeren was, waren Ram en Lakshman op dat moment in dat hutje niet aanwezig. Bhagwan Ram ging achter een hert, een gouden hert, u kent het verhaal. En op den duur, op aanraden, onder een beetje dwang van Sitaji, moest Lakshman ook achter Bhagwan Ram aan. Op dat moment komt Ravan en die ontvoert Sita. Toen zij ontvoerd werd, gilde ze het uit van help, help. En Jatayu die hoorde dat, die probeert haar te beschermen. Uit de klauwen van Ravan haar te bevrijden. Dat is tot op zekere hoogte gelukt. Uiteindelijk pakt Ravan zijn zwaard en hakt een van de vleugels van die vogel af. Die valt op de aarde neer en Ram, Ram, Ram begon hij steeds te zeggen. En op zoek naar Sitaji ziet Bhagwan Ram Jatayu liggen in een plas bloed. Bhagwan Ram
pakt hem op. U weet, Bhagwan Ram, die had zijn haren vastgebonden op zijn hoofd. Dat maakt hij los. En hij maakt al het bloed en zand van het lijf van die vogel met zijn haren schoon. Het moment dat Bhagwan Ram hem aanraakt, is hij vrij van pijn geworden. Kan hij op een normale manier met hem praten. En Bhagwan Ram die zegt, wie heeft dit u aangedaan? En hij zegt, Prabhu Ravan. En ik heb getracht Sita, die hij aan het ontvoeren was, te bevrijden van hem, maar het is mij niet gelukt. En hij is richting het zuiden gegaan. Dus wie Sita ontvoerd heeft en welke kant die opgegaan is, die boodschap heeft Bhagwan Ram gekregen. Ik hoor mezelf spreken. Na de Parvachan beluister ik mezelf om te kijken van af en toe krijg ik wat onzin. En ik zei vorige keer, ik denk dat ik uitblazen zeg, maar ik zei steeds afblazen. Ja. Hoewel afblazen niet fout is. Afblazen is ook teniet doen. Maar wij kennen het als uitblazen. En ik dacht dat ik steeds uitblazen aan het zeggen ben. En ik beluister mezelf, dan studeert dat elkaar bakkelen. Dat gebeurt, u moet weten van, heel vaak denk ik in het Hindi. En dat moet ik spontaan vertalen in het Nederlands. En ja, het zijn die scherpe randjes die nog eens een keer af moeten. En ik hoop dat u daarover niet valt. Ik ben ook net een mens. Het gebeurt mij, het overkomt mij. We hebben ook begrip voor. Dank u. Aplok bahut dayawan. Bhagwan Ram zegt, blijf in leven. Dat accepteert hij niet. U weet, hierna in de Kiskindha-kaart overkomt Bali hetzelfde. Bhagwan Ram, die schiet Bali neer en uiteindelijk zegt hij tegen Bali van, als je wil kun je leven blijven. Bali zegt van nee, ik heb alles gezien al in dit leven. En ik heb op het laatste moment, op het moment u aanschouwd, dus ik blijf niet meer in leven. Bhagwan Ram doet als een sanskars, alsof het zijn eigen vader is. Dahkriya, uske baad tilanjali, jo bhi karya hai, jo hum karte hain, mrityu ke baad. Een beetje gek dat een asgier op dezelfde manier gecremeerd wordt zoals wij dat kennen. En wie is een asgier? Dat is een vogel die heel hoog in de lucht vliegt. Maar zijn blikken zijn continu op de aarde gericht. Takte rahe. कितनों भी ऊपर उड़े पर उसकी आंखें जो है दृष्टि हिंदी में कहते हैं जमीन पर है. En zoekt continu naar dode dier, vlees, verrot vlees, en dat eet hij op. Oké. Hoe heet deze gier? Jatayu. Ayu wil zeggen leeftijd. Wij zeggen ook, aapki ayu kya hai? 20 jaar, 30 jaar, 50 jaar, 45 jaar. Ayu is leeftijd. En Jat wil zeggen leeftijd. हिंदी में कहते हैं वृद्ध, जैसे माँ सबरी वृद्ध है ऐसे जटायु वृद्ध है. Bhagwan Ram eert hem alsof hij zijn eigen vader is. Waarom? Moet u nagaan. Wat doet een asgier? Die eet rotte vlees op, dus die zorgt ervoor dat er geen ziektekiemen in de maatschappij overblijven, waardoor u en ik ziek kunnen worden. Zij houden de maatschappij schoon. Dit is symboliek. Nooit letterlijk nemen. Slans eer, slans wijs. Wil je de Manas lezen, dan moet je teruggaan in de tijd van door wie is het geschreven. Met welke bedoeling is hij geschreven. En in welke omstandigheid. Pas als je dat begrijpt, kun je dat goed vertalen. Ik zei net tegen Bhaiya, Satish, wij zeggen in het Nederlands grijze haren. Maar in het Hindi zeggen we pakkelbaar. Als je dat vrij vertaalt, wordt het rijpe haren. Raar hè? Dus de ene taal kun je niet klakkeloos vertalen in de andere. Wij zeggen in het Hindi pakkelbaar, rijpe haren hè? Maar als je dat in het Nederlands zou zeggen, rijpe haren, ja,
Dan zegt hij van, wat zeg je nou? Waar kom je vandaan? Met andere woorden, als je een taal hebt, moet je dat niet klakkeloos lezen en vertalen. Jezelf verplaatsen in de situatie van door wie in welke tijd en uit welke cultuur dat boek afkomstig is, of dat verhaal. Dan pas kun je hem goed vertalen. Jatayu is dus iemand op een hele hoge leeftijd die zorgt ervoor dat er geen ziektes in de maatschappij zijn. Met andere woorden, degene die met zijn daden problemen uit de maatschappij weghaalt, conflicten weghaalt, voorkomt dat er geestelijke ziektes optreden, die zijn een soort Jatayu. En dan kunnen u en ik misschien ook een beetje Jatayu worden. Was geen asgier, was een mens. Je गलती में मत रहना कि पक्षीरा. बात समझ में आती है? Die vliegt heel hoog in de lucht. En die kijkt continu van, hé, waar is er een stukje rotte vlees? Dat maakt hij schoon voor de omgeving. Dus degene die met zijn handel, met zijn doen en laten, problemen van de maatschappij weghaalt, wegneemt, verschoont, die wordt een heilige. En wat zegt Bhagwan? Parahita bas. Kijkt u maar net boven Doha 31. Dat stukje wat wij net hebben gereciteerd. De laatste Doha, of de laatste Chopai. Parahita bas jinke man mahi tin kahu jag durlab kachu nahi tanu tajitat jahu mama dhama dev kah tum puran kama. Moet u nagaan. Deze beste man heeft nooit jap tap en arti en prasad en poel aan Bhagwan geofferd. Maar zijn karma was subliem. We hebben meerdere keren gehad, dat als wij Bhagwan willen bereiken, dat er meerdere wegen zijn. Eerste is, acha karma karo, uw karma moet goed zijn. De tweede is, je moet een goede ontwikkeling hebben en ook als zodanig leven. En ten derde, je moet goede bhakti doen. De manas is ook als zodanig geschreven. Ik heb in een van mijn eerdere uiteenzettingen ook gezegd, als een boek geschreven wordt, kan een boek geschreven worden, een verhaal, in ik-vorm. Ik heb dit gedaan, ik heb dat gedaan, meestal is dat een biografie. Kan in een jij-vorm worden geschreven, jij bent zus, jij hebt dat gedaan, jij hebt dat gedaan en niet gedaan, noem het maar op. Maar kan ook in de derde persoon, zij hebben dat gedaan. Hij heeft dat gedaan. Of in wij en jullie vorm. De Ramayana is geschreven waarbij er 4 vertellers zijn. De eerste is Yajnavalkya Rishi. Die vertegenwoordigt het karmapad. Dus overal waar in de manas, als wij die goed lezen, en Yajnavalkya Muni is aan het woord. En als je goed kijkt, dan zie je van het gaat om het verrichten van goede daden. Acha karma karo. Usse Bhagwan prasanna hote hain. Als Bhagwan Shankar aan het woord is, hij is symbool, verpersoonlijking voor de juiste kennis, juiste jnana, daarom heeft hij het derde oog. Als Bhagwan Shankar aan het woord is, dan moet je diep nadenken, want dan moet je echt je verstand gebruiken. De derde verteller is Kak Bhasundi, Pakshi. Ik heb eerder verteld, Paksh wil zeggen partijdig zijn van, partij van Paksh. En degene die partij kiest, heet Pakshi. Dat wil zeggen, dat is de Bhakti Marga, het pad van Bhakti. Maar je hebt ook een groep mensen die geen van deze 3 kunnen doen. Die zijn ziek, die zijn invalide, die zijn nog een baby. Dan zijn ze juist hulpbehoevend. Want zij kunnen geen goede bhakti doen, geen goede karma doen. Ze hebben niet de juiste kennis. En dat heet dien prani. En voor hun komt Goswami Tulsidas aan het woord. En deze 4 geledingen kom je overal op de wereld tegen. Was in het verleden zo, is anno nu zo, maar dat zal in de toekomst ook zo blijven. Je zult altijd mensen hebben die geen tijd hebben om puja te doen, om in boeken te duiken. Maar ze zijn continu aan het werk. Een tweede partij is echt met kennis bezig. Ik wil weten. Prima. En de derde, nee, ik vind bhakti geweldig. Mag ook.
En de vierde persoon, of de vierde categorie die niks heeft, die is afhankelijk van God. तो वहाँ पे भगवान की कृपा काम करती है. Hier zegt Bhagwan, degene die belangeloos zijn of haar leven opoffert voor een ander, daar is er geen tweede van. Die heeft alles bereikt. जो दूसरे की भला में अपना जान तक गंवा दे, भगवान की नजर में वो महात्मा है. इसलिए भगवान कहते हैं कि अब मेरे धाम जाओ. Ga naar mijn verblijfplaats. Dat komt hier zo goed aan bod. Hier heeft Bhagwan Ram dus Jatayu ontmoet. Jatayu verlaat zijn lichaam. Die gaat naar de verblijfplaats van Bhagwan. Bhagwan doet alles een skaars van hem. Hij trekt verder het oerwoud in en komt in de ashram van Ma Shabri. Ma Shabri die zegt, Prabhu, ik ken uw stuti niet, Bhagwan, en ik ben van een zeer lage komaf. Bhagwan noemt 10 kenmerken, kwaliteiten, die zegt van, hey, deze 10 zeggen mij niks. Het enige wat bij me telt is bhakti. Jati, pati, kula, dharma, badai. Ja, dat staat, even kijken, onder 34 en dan is het 1, 2, 3, 4, 5. Doha 5. Jati, pati, kula, dharma, badai. Dhan, bal, parijan, gun, chaturai. En als u dat leest, telt Jati, pati, kul, dharma, badai 5. En dan dhan, bal, parijan, gun, chaturai. Bhakti hi nar sohai kaisa, binu jala barid, dekhiye jaisa. Deze 10 tellen bij mij niet. En daarna zet hij de Naudha Bhakti uiteen. Ik ga heel even terug naar Jatayu. Bhagwan Ram zegt, Jatayu, degene die dit u heeft aangedaan, zijn hele familie, die zal daar ook de prijs van betalen. En precies 6 maanden hierna, हम लोग यहाँ छमासी हुए ना कोई मरने के बाद, precies 6 maanden daarna vindt de strijd tussen Bhagwan Ram en Ravan plaats. En de demonen, de Rakshas, het leger van Ravan, die worden zo in de lucht afgeschoten. En de gieren, die pakken hun vlees, die dode mensen, en ze rijden het uit elkaar. Dat staat dat mag u thuis even bekijken, in de Lanka, Kaande 6e hoofdstuk, 187. Dus tijdens de strijd, dan worden armen en benen van die gasten afgehakt. En die vogels, die vliegen af op die armen en die benen, maar ook op hun lichamen. En ze vechten met elkaar en de ander zegt van, hé, stommerd, er is genoeg. Waarom pak je van mijn bek af? Er is genoeg. En dat is precies tijdens de Chamasi. Jaisi karni, वैसी भरनी और आज नहीं तो कल भरना है. अब हम कह सकते हैं, wij kunnen zeggen, ja, maar dat leger van Ravan had Sita niet ontvoerd. Waarom wordt zij gestraft? In het Nederlands kennen wij, wie zwijgt, stemt toe. Nogmaals, wie zwijgt, stemt toe. इसका मतलब है, अगर हम आप देखते हैं कि पाप हो रहा है और हम चुप हैं, तो हम पाप के भागी हैं. या तो कुछ बोलो, या तो कुछ करो, या तो वहां से चले जाओ. Ramijn houdt ons een spiegel voor. We hadden net hiervoor ook een discussie van hoe onze geschiedenis compleet verdraaid is. En dat gebeurt ook in Nederland. Het is nu woensdag. Niet afgelopen zondag, maar 2 zondagen hiervoor was op het journaal van Nederland 1, het NOS, het nieuws. En daarin werd gezegd dat vanwege de corona de bezettingen nu in de synagogen, de Joodse kerken, de kerken en de moskeeën nagenoeg zijn gehalveerd. Nu 2,5 week terug is er op het NOS-journaal van 8 uur op Nederland 1 gezegd van vanwege de corona
is het publiek gehalveerd in de synagogen, in de moskeeën, in de kerken. Ik zeg van hé, waarom hoor ik geen mandir? Leven er geen hindoes in dit land? En als je mandir zegt, dan ben ik zeker dat 80% tegen u gaat vragen, wat is dat? Klopt dit beeld? Een gemiddelde bakra kent het woordje mandir niet. Maar als u zegt synagoge, kerk of moskee, kennen ze allemaal. Ik denk dat wij een stukje huiswerk te doen hebben. En ben ik de enige die het opgevallen is, denk ik van, hindoes, laat uw stem horen. Wij worden niet gezien, bewust of onbewust. En ik denk, het eerste. Sorry. Ik denk dat wij bewust met een bezem opzij gezet worden. En dit is niet de eerste keer. Ik heb in het verleden met een paar grote dagbladen beste ruzie gehad. Daar ik abonnee van was. En dat heb ik toen ook opgezegd. Van, nee, jullie geven niet een transparant, maar een gekleurd beeld. Pas op. Kom voor je rechten op. We hoeven geen ruzie te maken. Maar we mogen wel aankaarten van, hé, wij zijn ook Nederlanders. Waarom worden wij niet gezien? En we hebben niet één, maar meerdere mandirs. Dus als die anderen genoemd worden, prima. Maar neem in dat rijtje mijn mandir ook mee. En dat moet gezegd worden door de hindoes. Hum logo mein kya hai? Sorry, ik moet het gezegd hebben, want het pijnigt mij. Als ik tegen iemand Ram Ram zeg, zegt die andere, Ham Ram Ram thorubele, ham to Sita Ram bolila. Dan heb ik een probleem. Ik zeg Ram Ram en die andere zegt Radhe Radhe. Dan hebben we al een meningsverschil. Begrijp? Baki ham to Radhe Radhe bolen, to Ram Ram bolen. Ik vind dat niet goed. Die andere zegt van, nou, maar ik zeg Durga Durga. En die andere zegt Shiv Shiv. Hebben we al problemen. Wij hebben schijnbaar om het minste en geringste een probleem. In चीजों से ऊपर उठो मेरे देवता. बोले, वो पंडितवा नमस्ते बोले, वो राम राम बोले. Ik heb een conflict. ये पंडितवा links बैठा हुए, वो rechts बैठा हुए. वो links हाथ में बैठे, वो rechts. वो खराब है तो. Wij zoeken, in het Nederlands heet het, spijkers op laag water zoeken. इससे ऊपर उठो मेरे भाई बहन. Hindoe dharma ko bachana hai. En ik had een paar weken terug al gezegd over de heilige Bollywood. En als u nu op Facebook en YouTube kijkt hoe heilig Bollywood is, dan komt het echt als stinkwater bovendrijven. Datgene wat ik al 20 jaar terug al nagenoeg wist. En dat komt nu gelukkig naar voren. Dus उन देवताओं की पूजा आप छोड़े. हिंदू धर्म को बचाना है. हमें कोई नमस्ते करता है, राम राम करता है, प्रणाम करता है, राधे राधे बोलता है, शिव शिव बोलता है. Wat maakt het uit? Want wij zeggen met evenveel liefde good morning. Dan hebben we geen probleem. Goedenavond. Dan hebben we geen probleem. Bye bye. See you. Dan hebben we geen probleem. Ab dui bolo, chahe char bolo, chahe chau bolo, hebben we geen problemen mee. Maar als we van Ram Ram namaste maken of andersom, dan vallen we daarover. नहीं दून इससे हम अपना हानि बहुत कर चुके हैं इससे ऊपर उठे मेरे भाई बहन. Bhagwan Ram, dus die neemt wraak dus ook in naam van zijn vader. Na zijn vader gaat hij bij Mashabri en hij zet de 9 vormen van bhakti bij haar uiteen. En भगवान राम zegt van, माँ सावधान होकर इसे सुनना. प्रथम भक्ति संतन कर संगा. Ik heb u al eerder gezegd en dat heeft u van anderen ook gehoord. Want wat doet een sant? Oh sorry, ik ben vergeten. Net boven 35. Net boven 5. Wat zijn? Staat in de Aranyakand. Ja. Pehli bhakti santan kar sanga. Waarom? Een sant die vertelt Ram, Krishna, Ma Durga, किसी भी भगवान के, गणेश भगवान, कोई के, die doet katha van भगवान. Daardoor creëert hij bhakti bij ons. Maar hij laat ons op dat moment zeker onze problemen in het niets oplossen.
zolang wij katha beluisteren, vergeten we onze problemen. Dus de wereldse problemen waar wij dagelijks mee te maken hebben, dat niveau ontstijgen wij. En die brengt saamhorigheid, sereniteit in de maatschappij. En dat is geweldig. Dus een sant is niet alleen een sant. Die brengt sereniteit, schoonheid. Het pure van ons komt op dat moment naar voren. Die creëert saamhorigheid. En uiteraard prem voor Bhagwan. Want wat kan er nog beter zijn? En laat ons onze eigen kleine fouten, verstoringen die wij hebben, vergeten. En Bhagwan Prasada ke liye chhod diya hai. Maar dat doet een sant. Hari anant hari katha ananta. Hari ananta hari katha ananta. Kahi sunahi bahu vidhi sab santa. En weet u, toen Lakshman Bhaiya de Shaktibaan had gekregen, ging Hanumanji op zoek naar Mulsa Jivan. En hij werd onderweg ook verrast door een sant die de Ramkatha aan het vertellen was. Dat was Kalnemi. Die was gestuurd door Ravan. Moet u nagaan, Hanumanji is Gyani naam Agraganya. Want hij is de incarnatie van Shankar Bhagwan met het derde oog. Ook een Hanumanji kan tijdelijk zich laten verrassen door een Kalnemi. तो सही संत है कि काल नेमी है, इसलिए हमें आपको हनुमान चालीसा पढ़ पढ़ के इससे बचना है. Want er zijn helaas ook een aantal kaalnemies. एक संत कहे कि ये सन्यासी नहीं है, ये संडासी है. एक दूसरा बोले ये पंडित ना है, ये खंडित है. तो हम आप खंडित ना बने, पंडित बने, संडासी नहीं, सन्यासी बने, समाज का हित के लिए. तो पहली भक्ति संतन कर संगा, दूसरी rati mama katha prasanga. Begin na verloop van tijd, want ondertussen heb je meerdere malen mijn katha beluisterd, ook ervan te houden. Want zodra je het begint te begrijpen, denk je van, oh ja, dan wordt het leuk. Begrijpen, daar begint het mee. En dat doet een sant, want die zet alles uit elkaar. Van oké, er staat dit geschreven, maar dat moet je zo lezen. Gurupad pankaj seva, tisari bhakti aman. Dien je guru zonder geweldig te lopen doen. Een bijzondere voorwaarde waar de meeste mensen als mij ook de fouten in maken. En wees er alert op om niet geweldig te lopen doen. Er was een muzikant die wist dat zijn collega totaal amuzikaal is. En die zegt tegen hem van, भैया हम हारमोनियम बजा लेला, हम फियोल बजा लेला, हम ढोल बजा लेला और हम तबला बजा लेला. Ik kan 4 instrumenten bespelen. हम हारमोनियम बजाएला, हम ढोल बजाएला, हम तबला बजाएला और फियोल बजाएला. तू कौन सी बजावे? तो कर कोलेखा बोले, हम राडियो बजा लेला, हम सीधे बजा लेला, हम MP3 speler बजा लेला और हम ताली बजा लेला. Ook 4 instrumenten. Want die had dit katha beluisterd. Gurupad pankaj seva, तीसरी भक्ति अमान. भगवान करे आप 15 instrument बजाएं, बहुत अच्छी बात है. Ik vind het geweldig, zelf kan ik het niet. En af en toe kijk ik met een schuin oog van, kan je hem कर सकेला. Prachtig, maar verschil moet er zijn. Geweldig. Probeer zonder geweldig te doen je guru te dienen. En guru dienen wil niet zeggen कि दिन भर पाँव दबाओ, आरती उतार. Doe wat je guru doet. प्रचार करो उसके साथ. मंदिर बन रहा है, kom hier helpen. Kom, doe zijn प्रचार. Verkondig zijn naam. Help mensen om op het goede pad te komen. Dat is het dienen van Guruji. Toen Bhagwan Ram Hanuman ontmoette, zo ananya jase ati tadaina mati tadaina Hanumanta mij sevak sacharacher roep Swami Bhagwanta. Als je anderen, goede mensen dient, dien je hem daarmee mij ook. Wat een geweldig idee.
Wat een prachtige boodschap. Als je anderen dient, goede mensen dient, dien je Bhagwan daar gelijk ook mee. Beter kan het niet. Dat is het mooie van het sublieme van onze prachtige dharma. Chauthi bhakti mama gunagana karai kapat tajagan. Zonder bedriegen, zonder bedrog, zonder मेरी भाषा में 6 के 9 के दिखाई के और भगवान की भक्ति अच्छी प्रकार से करें zonder een ander te laten zien hoe geweldig ik ben. Daar moeten wij waakzaam voor zijn. Dat is een van de bhaktis. Dan wil ik nog een Doha paard doen met dat. 35. Shri Ram Jai Ram Jai Jai Ram. Shri Ram Jai Ram Jai Jai Ram. O mantra japa mama dila viswasa. Bhajan soveda prakasa. O chata tamasila virati bhaukarama. ऐसे प्रभु ही विसार सिया बलराम जय जय राम मेरे प्रभु राम जय जय राम मंगल भवन The vijfde is onwankelbaar je mantra jaap doen. Iedereen die een guru mantra heeft, die moet aantal malas op een dag jaap doen. En op speciale dagen kunnen we dat aantal uitbreiden, zoals in deze maand bijvoorbeeld, maar tijdens Ramnavami, Shivratri, Krishna Janmashtami en dat soort heilige dagen
kunnen wij meer doen. Waarom? Want dan zijn er speciale krachten in de omgeving, waardoor onze job een extraatje krijgt. Dus een soort bonus. Dus als wij op die dagen job doen, dan hebben we behalve het normale inkomsten wat we hebben, een extraatje erbij. Dat moeten we onwankelbaar blijven doen, dus met name ook als het tegen zit. Heel vaak als het tegen zit, maar moet u nagaan, als wij een loterij winnen van een ton, dan zeggen we nooit, kan je buurman wat jitgen? Kan je hem jitgen? Dat is gek, hè? Als wij goede dingen krijgen, dan zeggen we niet waarom ik. Maar als het tegenvalt, dan denken we van, was ik de enige die dit moest overkomen? En een wijze die ziet van, nee, maar toen heb ik geluk gehad en ja, nu is het een mindere periode. En daarom is het heel belangrijk, want met name met satsangs leren we dit soort dingen. Van, oh ja, de gelukkige momenten ben ik vergeten. Toen heb ik Bhagwan niet gezegd van, kijk, hem met je tweede. Kijk, hem met geluk waren. Maar nu ik pech heb, dan is het verwijt heel makkelijk. Ham hikker. Dus, mantra jap, mama drida viswasa, pancham bhajan so beda prakasa. Het moet wel in lijn zijn met wat in de Veds beschreven is. De zesde is, cham dam sila birati bahukarma nirata niramtar sajjan dharma. Hou controle op je zintuigen. We hebben een paar ogen, 2 neusgaten, het gehoor, onze tong en het huid. Dat zijn onze zintuigen waar wij kennis mee vergaren. Maar, heb ik eerder als voorbeeld aangehaald van, het huid vindt douchen met echt heet water fijn, dus ik ga een uur lang douchen. Nee, dat moeten we niet doen. Als je het een paar keer gedaan hebt, is het niet erg. Maar maak er geen gewoonte van. Want wat de huid leuk vindt, kan voor het lichaam niet goed zijn. Je tong wil alleen maar zoet eten. Ja, hallo. Dus alles met mate. Maar, ga niet tegen anderen zeggen wat je geweldig bent. Daarom staat daar naast dam, daman karna, onderdrukken, ook ziel. Van, wees nederig tegenover ander. Heb respect voor de ander. Want jij bent op een bepaald niveau en de ander nog niet, dan hoeven we hem of haar niet daarop neer te kijken. Dan kunnen we het niet nalaten, soms, ik won hem na, om het te zeggen. Ik won keren. Ja? En nirata niramtar sajjan. Dit is de kwaliteit van een sant die hij of zij continu voor ogen houdt. De zevende is, Satau sam mohi jag sam dekha. Zie de anderen als gelijke van mij. Mote santa adhik kari lekha. Respecteer een sant meer als mij. Want alleen middels een sant kun je weten hoe ik ben. Wat mijn kwaliteiten zijn. Wat de vereisten zijn om bij mij te komen. More man prabhu asviswasa ramate adhika. Ram Kardasa. Bhagwan Ram vindt het fijn als zijn volgelingen meer aandacht en wahwah krijgen als Bhagwan zelf. Moet u nagaan als iemand constant zegt van, wat is uw dochter of zoon geweldig. Geweldig. Dan word je als je ouder nooit jaloers, als het goed is. En wij zeggen elke dag, Prabhu, Om Tvameva Mata, Chapita Tvameva, Bhagwan, ik ben uw zoon. U bent mijn vader, u bent mijn moeder, ik ben uw dochter, u bent mijn vader. Dus als wij de kinderen van Bhagwan respecteren, zijn wij Bhagwan ook aan het respecteren. Dat is het mooie van, niemand wordt hier buiten gelaten. Athava jatha labh santosha sap nahi dekhai pardosha. Wat je door eigen inspanning, let wel, dit is heel belangrijk. Je moet wel je karma blijven doen. Met je inspanning, datgene wat je verdiend hebt, wat je salaris, wat je inkomsten zijn, wat je loon is, daar moet je tevreden mee zijn. En niet kamchorbanna, pas op. Als je lichaam kan werken, het is een werktuig, dan moet je daar
gebruik van maken. Dus santoshi hona, van hey, ik ben tevreden, wil zeggen je moet pas santoshi zijn als jij je inspanning gedaan hebt. En दूसरे के दोष मत देखना. Degene die tevreden met zichzelf is, zoek तो वही है जहाँ संतोष है ना. Als je tevreden bent, dan heb je zoek, dan heb je geluk. Je kunt van alles hebben. In de Baalkaart staat geschreven dat hoewel Rawan alles had, alles, zelfs een paleis van goud. Er was geen moment dat hij rust had. Hij was constant bezig, onrustig. तो ऐसा धन लेके क्या करना है? आपके पास सब कुछ है, maar je kunt niet eens rustig slapen. Zelfs je slaapt op uw gouden bed. Ja, dan is het voor niks. तो यहाँ पे जरूरी है संतोष, maar tevens een voorwaarde. Pas op, ga niet naar anderen kijken van wat zij fout gedaan hebben. Want jij bent als eerste om zelf te zorgen. De negende is Navam Saral Sabsan Chalahina Mama Bharose hier Harshana Dina. Ga niet een andere bedriegen, andere misleiden. Wees eenvoudig. In het Nederlands zeggen we, als je het normaal doet, doe je al gek genoeg. Misschien kennen we de uitdrukking, hè? Dat geldt in elk land zo van, doe normaal. Dat is wat ook Bhagwan zegt, dat is de negende vorm van bhakti. En richt je aandacht alleen op mij. Alleen op mij. Wees alleen afhankelijk van mij. Hij zegt van, deze 9 vormen van bhakti, alleen als je één van ze hebt, wat jouw hartje begeert, wat je leuk vindt, wat jou aanstaat, wat voor jou makkelijk is. Als je daaraan kunt voldoen, dan ben je voor mij innig geliefd. Met andere woorden, de bhakti die ik leuk vind, hoeft niet de bhakti van u te zijn. Het is nogmaals geen wet van mede en perse. Ehi wala chahi. Nee. Oise kale to acha hai. Maar als u die andere leuk vindt, dan mag dat. Dan is het niet verkeerd. Het wordt bijna tijd, de tijd vliegt weg. Ik wil even een bhajan zingen. Ma Shabri die heeft heel lang op Bhagwan Ram moeten wachten, eer hij verscheen, maar haar geduld is op den duur beloond. En een soortgelijk lied heb ik hier, als het kan, zingt u met me mee. Anders probeer mee te genieten, probeer op te pakken wat er gezongen wordt, wat er gezegd is. मन धीर धरो घबराओ नहीं श्री राम मिलेंगे कहीं न कहीं मन धीर धरो घबराओ नहीं श्री राम मिलेंगे कहीं न कहीं सूरज में मिले चंदा में मिले तारों में मिलेंगे कहीं न कहीं सूरज में मिले चंदा में मिले तारों
श्यावर रामचंद्र भगवान की जय। धन्यवाद हीरा ब्रदर्स। मेरे ख्याल से 7 साल पहले की बात है, पंडित जी आप समाज के साथ मुझे मानस दूत का उपाधि दिए थे। Upadhi is een soort titel. Manas is de Ramayana en Doet is de boodschapper. En hoewel ik altijd van de Manas gehouden heb, heb ik sindsdien een soort vleugels gekregen. Er is een soort motor in mij gezet. En daar ben ik u en uw samaj echt erkentelijk voor. En dit is de 3e keer. 2 vorige keer heb ik 10 dagen ook een lezing gehouden. En nu 7 avonden, 1 keer in de week. En ik hoop dat uiteraard mijn inspanning, maar zonder u en het bestuur, al de mensen die hier hun hand- en spandiensten verlenen, moreel steunen, financieel steunen, op allerlei manieren. U heeft allen hier een bijdrage aan en ik ben u allen uit de diepste van mijn hart heel erg dankbaar, erkentelijk voor. En जाने में गलती हुई है, मैं खुद स्वीकार करता हूँ। फिर से मैं उसके लिए क्षमा चाहता हूँ, वह मेरी अज्ञानता है। Maar ik hoop dat de intentie waarmee wij deze lezingen hier uiteenzetten aan u brengen, u begrijpt waarvoor we dit doen, opdat u meer kennis van het zo mooie, machtige, wetenschappelijke hindoeïsme mag kennen, erkennen en blij van worden, trots van worden. En dat u een stukje beter mens kunt worden. Dat alles wat ik zeg ik als eerste tegen mijzelf. Ik ben de beste toehoorder van mezelf. Ik beluister mezelf ook van, doe ik daar zelf wel aan mee of niet? Want het is niet alleen verkondigen, maar ook een deeltje van proberen in het eigen leven te integreren. नोकमास इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद और भगवान चाहा तो हम ऐसे कार्यक्रम और करते रहेंगे और यहाँ पे सबको अधिकार है, सबको अधिकार मिलना भी चाहिए जो उसके योग्य है। सभी कोई इज्जत चाहता है, सभी कोई चाहता है कि ओके कोई वाह वाह बोले, कोई प्यार से बोले, तो सभी को सब अधिकार है। ये हिंदू धर्म है। हाँ, योग्यता होनी चाहिए, uw karma moet goed zijn, u moet het kunnen, u moet het willen. We zijn allemaal mensen, we zijn allemaal belangrijk. De ene op deze positie, de andere op een andere positie, derde op een ander vlak. De ene is zichtbaar, de ander niet. पर राम जी को तो सब पता है ना, तो इसके लिए हम काम करते हैं। भगवान करे कि हमें आपको हमारे महान वैदिक सनातन धर्म से और प्रेम हो. Nadat Bhagwan Ram deze 9 vormen van bhakti aan Ma Shabri had uiteengezet, zegt hij: Mataji, u heeft niet 1, maar u heeft alle. Alle deze vormen van bhakti zitten in u. Stelt u eens voor, ik ken de route van mijn huis naar deze mandir. Die kan ik bij wijze van met ogen dicht hier naartoe rijden. En iemand anders zou precies voor mij uittekenen hoe ik moet rijden om in deze mandir te komen. Dan zou ik me een beetje aan irriteren. Ja, dan kan hij me betalen. Maar Shabri die heeft al deze 9 bhaktis in zich. En ongevraagd zegt Bhagwan Ram: ik zet de Nodha Bhakti voor u uiteen. Weet u waarom? Had hij dat 1 voor 1 gedaan, dan zou Ma Shabri zeggen: beta, tjoep, ik wil het niet meer horen. Daarom heeft hij haar de kans niet gegeven om tussendoor iets te zeggen. Ten tweede, ma, आप मेरी स्तुति नहीं कर पा रही, लेकिन मैं तो आपकी स्तुति करना चाहता हूं. Dus dit is een स्तुति van Bhagwan Ram aan Ma Shabri. Ma Shabri कहती, प्रभु मुझे आपकी स्तुति नहीं आती है, ik kan het niet. Ongezegd is Bhagwan Ram hier स्तुति van Ma Shabri aan het doen. हमारे भक्त भगवान की पूजा करते हैं, क्या चाहिए और सोचिए हिंदू धर्म क्या है. तो यहाँ माँ शबरी की स्तुति भगवान राम के द्वारा होता. En daarna zegt Bhagwan Ram
माँ जनक सुता कई सुधि भामनी जानहि कहू Koriber Gamani. Dat is net boven de schande die wij gezongen hebben. 2 regels daarboven. Bhagwan Ram zegt tegen Mata Shabri 3 keer Bhamani. En Bhamani wil zeggen iemand die verlichting geeft. Verlichting door zijn of haar daden, activiteiten. Door zijn of haar puja of kennis. Licht brengen tussen aanhalingstekens van... Oh, zo moet ik bhakti doen. Oh, zo moet ik juist de karma doen. Oh, zo moet ik de zaken juist interpreteren. Bhagwan Ram zegt aan Mata Shabri, weet u, Mataji, waar Sitaji is? Moet u nagaan. Hiervoor heeft de Jatayu ontmoet. En Jatayu zegt, Prabhu, Sita is ontvoerd door Ravan. En hij is naar het zuiden met haar gegaan. Maar hier vraagt Mashabri aan Mashabri Ramji, van weet u waar Sita is? Waar ik Sita kan vinden? Raar है? क्या हमारे राम जी भुलक्कड़ हैं? भगवान कहते हैं माँ, सीता की तो चोरी हुई, मैं अपने बाप का संस्कार करके आया हूं, मैं सब भूल गया हूं. Baap के संस्कार करिस ना? Dat heeft hij van zijn eigen vader niet gedaan. Maar wel van zijn aangenomen vader. और उस बेटा से पूछ जो अपन बाप के संस्कार करके आवे. गड़ू चीज है ना. इसलिए भगवान कहते माँ अब मैं भूल गया हूं. Hoewel Shabri Sita nooit ontmoet heeft. En nog meer. Bhagwan Ram op weg naar het oerwoud doet hij de ashram van Rishi Bhardwaj aan. En aan Bhardwaj Muni vraagt hij, kunt u mij uitleggen welk pad ik moet opgaan om verder het oerwoud in te komen? Ram se prem kahau muni pahi, nath kahi ham kehi mag jahi. Dat vraagt hij aan Rishi Bhardwaj. Daarna ontmoet hij, wat verder het oerwoud in, Rishi Balmiki. Asjiya jani kaha soi ठाऊं, siya Saumitra sahit jaha jaun. Van, vertelt u mij waar ik moet gaan vestigen? Dat vraagt hij aan de tweede grote rishi. Uiteraard heeft hij meer rishis ontmoet. Balmiki. En hiervoor ontmoet hij Maharishi Agast. Agast heeft een andere naam, Kumbhaj. En wie is Kumbhaj Rishi? Kumbhaj Rishi is dezelfde Rishi die in het begin de Raamkatha aan Shankar Bhagwan en Ma Sati had uiteengezet. Ek baar Treta Jug Mahi Kumbhaj Rishi ke Griha Jahi. It's in the trant. Ki Bhagwan Shankar nam Ma Sita mee om de Raamkatha te beluisteren bij Kumbhaj Rishi. En aan Kumbhaj Rishi vraagt Bhagwan Ram in dezelfde kant, Aranyakant, अब सो मंत्र देहु प्रभु मोही जेहि प्रकार मारो मुनि द्रोही. ही शेख भगवान बताओ कौन मंत्र से राक्षस के मारी. इसलिए हिंदू निकम्मा मत बनो, राक्षस जब मारे तो लड़ो. हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं पर गदा लेना भूल मत जाना. हम लोग 1000 साल से लात खाते आ रहे हैं. अगर मेरी बात गड़ो लगे तो क्षमा करना, मैं झूठ नहीं बोलूंगा. इसलिए अपने यहाँ माँ दुर्गा खाली हाथ नहीं है कि खाली हाथ है. गणेश जी खाली हाथ है. राम जी को कभी देखे धनुष बाण के बिना? क्यों? वेश परात, वेश परात. तो सब भगवान पे मत छोड़ो. तो 3 बार राम लक्ष्मण जब सीता साथ में है तो भगवान पूछते हैं किस रास्ते से मुझे जाना है, कहाँ बसना है और कौन मंत्र से राक्षस को मारना है. Maar toen Sita ontvoerd is, gaat hij niet naar deze of andere rishis, want er woonden duizenden in dat oerwoud. Hij gaat naar Ma Shabri. En Shabri Ma zegt, Prabhu, hoewel u alles weet, vraagt u het aan mij. Maar ga naar Pampase, er is een meer die Pampa heet, en daar gaat u Sugriv ontmoeten. En weet u wie met Sugriv samen woont? हनुमान जी. और हनुमान जी भक्तों में महाभक्त हैं. माँ शबरी zegt niet, als u daar gaat zult u uw grote भक्त हनुमान ontmoeten.
हम लोग हमारे इस आदमी तो बड़का आदमी के नाम लेवे, हनुमान तो के वहां भेटाई, बाकी जो घिरल है ओकर जे नाम लेवे वो सबरी है। मोई सोचो, want hij was als de dood voor zijn broer Bali. En hoewel Hanumanji met hem samen verblijft, zegt Ma Sabri niet, ga daar en u zult daar Hanuman ontmoeten. हनुमान को पाना वो तो पा ही जाएंगे, बड़े भक्त हैं, बाकी जो सुग्रीव को पाले वो भगवान है। तो माँ सबरी बोलती है कि जाओ पंपा सर में तुम्हारा मित्रता होगा सुग्रीव से. Ga naar Pampa meer en u zult daar bevriend raken met Sugriv en die zal u helpen om Sita te vinden, te zoeken. Nogmaals, Hanumanji die is een grote gyani, een grote krijger, een super grote bhakt van u. En vandaag of morgen zult u uw bhakt ontmoeten. Maar degene die gevallen is, à la Sugriv, diens hand moet u pakken. En dat heeft Bhagwan Ram ook gedaan. En waarom vraagt Bhagwan Ram aan Ma Sabri waar Sita is? Ik had eerder verteld, Sita is het symbool van bhakti. En bhakti is ontvoerd. Is Bhagwan het pad kwijtgeraakt. En Sabri weet precies waar Sita is. Gira arth jal beech sam kahiyat bhinna na bhinna Bandhav Sita Ram Pada Jinke Param Priya Khinna. Zoals de golven en het water van de zee één zijn, op afstand lijken de golven iets anders, een andere entiteit als het water, maar de kenner weet dat het allebei water is. Zo zien Sita en Ram uit als twee, maar de kenner weet dat het één is. En aangezien Ma Sabri weet dat Ram en Sita één zijn, maakt ze daar zich geen zorgen om. Ze maakt zorgen om Sugriv. Ga naar Sugriv, help hem. En dat advies wordt ook door Bhagwan Ram opgevolgd. क्योंकि माँ जब कहती है तो बेटा को मानना ही है ना. En kijk maar, hierna gaat zij zeggen, Prabhu, mijn tijd is gekomen, ik ga u verlaten. Middels Yoga Agni verlaat ze dit lichaam. En ze wordt meteen één met Ram. Bhagwan Ram heeft heel veel kutis van grote rishis aangedaan. Hij kwam daar, sprak met hun, is toen vandaar vertrokken. Die rishis daar in hun hut, in hun kuti, in hun ashram achterlaten. Bhagwan Ram komt bij Ma Sabri. En als hij weggaat, blijft Sabri niet achter. Die wordt één met Ram. सुंदर बात है ना. ऋषि को छोड़े पर माँ को नहीं छोड़ा, माँ को साथ रख लिया. इसीलिए माँ सबरी बहुत बहुत महान है. इसकी कथा जो जितने जानता है 7 दिन उसके लिए बहुत कम है. विद्वान होंगे तो आपको 20 दिन सुनाएंगे. और वे भी कहेंगे मैं संक्षेप में कहता हूँ. Ik zal u dat in het kort uiteenzetten. Mensen die wijs zijn, die kunnen een kata van 2 woorden een hele avond vullen. Als je de wijsheid hebt. Ik heb getracht om datgene wat ik zelf heb kunnen begrijpen aan u uit te leggen. Ik zat van het weekend in een boek te lezen. Er was een Italiaanse reiziger uit de 13e eeuw. Die heette Marco Polo. 13e eeuw wil zeggen jaar 1200 tot 1300. En u weet, in de 15e eeuw heeft Columbus, ook een Italiaan, Amerika ontdekt. 2 eeuwen daarvoor, 1492, dus dat is de 15e eeuw, en 1200 tot 1300 is de 13e eeuw. Marco Polo, Italiaan, die heeft Bharat aangedaan en daarna is hij naar China doorgetrokken. Die schrijft in een van zijn memoirs dat Indiërs, Bharat ke log, vichitra prani हैं. Zijn aparte mensen. Want hoe koud het ook is, ze nemen 2 keer op een dag een bad. Hoe koud het ook is, denkt u maar in het noorden van Bharat, januari, dan is het steenkoud. Hoe koud het ook is, ze nemen 2 keer een bad in het water. Zou dat betekenen dat wij heel schoon zijn? Rein zijn. En nog een frappante ontdekking die hij deed is
dat iedereen een eigen waterfles had. En oh wee, als je uit de fles van een ander dronk. Jouw fles is alleen voor jou. Kennen we het woord juta? Zou dat van toepassing zijn nu in deze COVID-periode? तो हम लोग में कूट के सफाई भरल है. Be proud of it. इसे जानो. इसे जानो. Een van de grote filosofen van de afgelopen 2 eeuwen, een Duitser geboren Pool, heette Arthur Schopenhauer. En Schopenhauer zegt, de filosofie die ik in de Upanishad heb gevonden, daar kan het Westen een puntje aan zuigen. Een van de grote filosofen, Arthur Schopenhauer, die heeft geleefd tussen 1788 en 1860, die zegt, de filosofie, de hooggegrepen kennis die ik in de Upanishads heb kunnen lezen, daar kan de filosofie van het Westen een puntje aan zuigen. En dit soort machtige kennis is bij ons weggehaald. Wij krijgen een ander plaatje gepresenteerd. इसलिए पढ़ो मेरे भाई बहन, पढ़ो और विद्वान हो, खूब सीखो, खूब पढ़ो, खूब पढ़ो, खूब पढ़ो. Hou elk jaar aantal 100 euro's opzij om alleen goede boeken mee te kopen. Nogmaals, hou per jaar een x bedrag aan de kant om daarmee alleen goede boeken te kopen. Want als je ze koopt, dan zal er ook een kracht zijn die tegen jou gaat zeggen van nee, toen me kindelijk aan een paar. En vandaag of morgen gaat u ook echt inlezen. Leer elkaar goede boeken cadeaus te doen. Gyan, Hindu dharma gyan pe adharit hai. Niet op geloof. Geloven is goed, maar controle is beter en controle is gyan. इतने ही कहे के वाणी को विराम दूंगा. Ik dank u allen, ook voor mensen die van huis via de social media deze कथा beluisteren. बहुत बहुत धन्यवाद. भगवान करे आपको उनकी भक्ति मिले, हिंदू धर्म से प्रेम हो. Ik ga afsluiten beta en daarna mogen jullie een bhajan ten gehore brengen. Hira Brothers, voor de 5e avond bij elkaar bijeengekomen op verzoek van ons. Maar de katha is ook zo uitnodigen. Geweldig. Bahut dhanyavad. Ram ki kripa aapko mile. Om sarve bhavantu sukhina. Sarve santu niramaya. Sarve bhadrani pashyantu. Ma kaschit dukha bhag bhave. Om